niet voorstellen dat je 5 jaar lang bezet bent. Zoals Nederland, zoals in de oorlog. Ja, weet je, dat je land 5 jaar lang 1 grote gevangenis is. Ja man, je mag niks doen wat je wil. Weet je, of je zit ondergedoken, weet je, je bent jarenlang doodsbang. Ja man, het is toch gewoon niet voor te stellen, het is gewoon te erg. Jay, moet je je voorstellen jongens, dat jij thuis zit en dat er iemand aanbelt en dat hij jou dan weghaalt alleen maar omdat je blond bent en blauwe ogen hebt. Oh wow, jongen, ik probeer het te bevatten, maar dit lukt echt niet. We hebben gewoon een makkelijk leventje, weet je. We hebben al een moeilijke dag als we even geen belden goed hebben. Ja man, of als we geen nieuwe patas krijgen zoals deze, hè? Saïd, jongen, we zijn gewoon verwend. Ik weet het, jongen. Wij maken niks mee. En moet je voorstellen dat je na 5 jaar oorlog opeens bevrijd bent. Wauw, het moet echt een vet feest geweest zijn, jongen. Net als 10 oude nieuwe bij elkaar, maar dan nog groter. Ja, man. Weet je wat ik denk? Ik denk dat als je eerst echt heel ongelukkig bent, dat je daarna pas echt gelukkig kan zijn. Ja, precies. Net als dat je bij de tandarts bent en dat hij dan heel erg gaat zitten boren. Weet je, zo... En dan dat hij klaar is, en dan ben je extra blij, toch? Hey, moet je voorstellen, de bevrijding, jongen. Overal feest, overal muziek. Iedereen danst met iedereen. Oh, ik zou met alle chickies dansen, jongen. Ik zou ook met alle chickies gaan dansen. Ik moet naar huis, jongen. Ik moet naar mijn saaie leventje terug. Box. Oké, dan box. Saïd. Saïd is mijn mattie. Jay, maar eerlijk hè, jij bent wel meer verwend dan ik met je nieuwe patas. Serieus jongen, echt niet. Jij bent verwend met je nieuwe mobila. Hou op jongen, jij hebt ook een nieuwe mobila toch? Kijk naar jezelf jongen. Die patas zijn wel mooi hè.